Ich bin so kreuz, dat ik in Schoutfurt bin. Die steht noch immer touwig Hus. Van het Pleinkoers en als prins 2020 van het Schoutfurterriek, Jordi de Tweede. Jordi, het flapje kiept zich om, maar dat is er echt, dat komt wel goed. Dit gaat strakker zetten straks, is het allemaal goed. Ja, doe best kaal, hartstikke kaal. En zo geest ik geen proclamatie voorlezen. Dus ik wil graag vragen of onze schrijver als allereerste de ketting wil pakken. En dan wil ik aan onze voorzitter vragen om dicht om te hangen. Ben je goed? En het volgende uiteraard de steek met verre. En als laatste teken van die waardigheid uiteraard de scepter. En die steekt er voor ik prins Jordi de Tweede. En Jordi, het eerste wat ze moet doen is die proclamatie voorlezen. Ik geef die de microfoon en ik houd het velkje vast. Dit velkje. Gaat goed komen. Proclamatie 10 januari 2020. Geboren in het oude ziekenhuis van Geleen en opgegroeid als Bergse jong. Maar met het vaste lavens en verenigingshart op de goeie plaats zal ik, prins Jordi II, het Schoutfurterprinsschap op een waardige manier vervullen. En regeren over het Schoutfurterriek met mijn liefspreuk. Neven mijn passie voor jeugdskies ben ik van vastelavond ook niet vies. Met verre, steek en Schoutfurt kent dit seizoen niet meer kapot. Schoutfurten, alaaf. Ik weet het, oké, prima. Dan is het gebroekelijk natuurlijk om ook even de ouders en de vriendin van de prins naar voren te roepen. Ik hou graag Lucas Thomas voor Vicky, John en Marley. Dan wil ik eerst aan onze voorzitter vragen om Jordi de prinsenmedaille te geven. En hij nou kent Jordi zijn allereerste medaille uitreiken. Jordi, en dan mag Stig die ouders de medaille van de ouders omhangen, die allereerste medailleuitreiking. Zo, 4 man. Ja. Geet een lukje? Dan moet er vannacht met geen slapen ze vastzetten.
Jordi, doet die ding. Maar goed. Maar goed. Ja, dan kan ze toch weer de scepter weer teruggeven. Wat uiteraard de dames speelt voor Vicky. Uiteraard ook de trainster van ons Frans Mariekes. Jordi, dan mocht ze nog... Dan mocht ze nog één ding doen en dan ook kan ze lekker de zaal in. Van Fies kunnen die mannen die alvast feliciteren. En het is namelijk een bloemje voor de man en een bloemje voor de vriendin. Zo, nu kijkt Jordi echt lekker de zaal in. Eerst een stukje opmarsmuziek, zodat iedereen Jordi kan feliciteren. En dan de zaal in kan gaan. En dan gaan we er even nog een lekker feestje van maken. Kevin, zet hem in.